Sluit ze op. Het is te laat. De genocide is al voltrokken. Het lijden van de Palestijnen neemt nog elke dag toe, maar genocide is al gebeurd. En Nederland wist het. Al in de eerste maand van de genocide bleek dat ambtenaren wisten dat Israël bewust helemaal losging. Rutte's eigen ministerie schreef intern: wat kunnen we zeggen, zodat het lijkt alsof Israël geen oorlogsmisdaden begaat? Juridische experts van de overheid zelf waarschuwden: Nederland is in overtreding van het genocideverdrag. Maar ze deden niets. Geen steun voor een staakt het vuren. Geen sancties. Geen boycotts. Nee, wapens leveren. Wapens kopen. Handjes schudden. Zelfs toen 100.000 mensen een rode lijn trokken, stak de premier op die dag de pro-Israël lobby een hart onder de riem. Sluit ze op. De enige manier om dit te stoppen en in de toekomst te voorkomen is gerechtigheid nu. Het eerste wat wij gaan doen in de Kamer is eisen dat